hebben besproken vandaag. We zijn samen met onze collega van Cultuur op televisie vandaag. En we zullen dus dan op deze manier de mensen bevragen. Mevrouw Hoogdorp. Mevrouw. Hallo, waar bent u? Het gaat wel. Ja. Jullie zijn bijeengekomen vandaag. Wat is de bedoeling? We zijn bijeengekomen. Eigenlijk om de roep van de leerkrachten. De leerkrachten hebben gevraagd dat we eindelijk vergaderen, zodat we tenminste oplossingen kunnen krijgen. En een van de oplossingen is een salarisverhoging. Ik moet even lachen omdat ik iets net aanhoorde. Maar ja. Ja. Oké, maar wat vindt u zelf van de opkomst? Want ik hoorde die mevrouw nog zeggen van als dit het wordt, dan is het tapuno. Ja, die mevrouw is de voorzitter. En ik vind dat ze gelijk heeft. Want ja, je kan niet blijven klagen op Facebook, blijven vragen in de groep. Wat wordt er gedaan voor ons? Wanneer komen we bij elkaar? En als het zover is, dan zien we een opkomst van nog geen 100 mensen. Ja. Maar hoe komt het? Hebben jullie niet goed gemobiliseerd of zo? We hebben goed gemobiliseerd. Als het alleen om de leden van het syndicaat ging, moesten we zeker 2000 mensen hier hebben. Want het syndicaat telt 2000 zoveel leden. Zo. Ja, Maar waar contribueren. blijven die anderen dan? In de school. Als ze niet hier zijn, dan zijn ze in de school. Maar wil dat zeggen dat ze niet ondersteunen? Hoe moeten we dat zien? Of zijn ze bang voor rancune? I don't know. Wat is dat ding? Bepaalden zijn bang. Ze zijn bang, ze hebben aangegeven dat ze worden bedreigd. Maar ik vind dat je niet bang moet zijn voor iets dat iemand zegt. Je moet het niet altijd als een bedreiging zien. Je moet gewoon doen wat goed is voor jouzelf. En een van de dingen die goed is voor jou, is opkomen voor jezelf, leerkrachten. Kijk naar jouw salaris. Vandaag is het 27 februari. En er zijn leerkrachten die geen geld meer hebben. Hun salaris is op. Ja. Ze hebben de nutsvoorzieningen betaald en huur. En hun geld is op. Dus ik vind dat je gewoon moet komen. Zeg aan je collega. Komen jullie, zodat we eindelijk een oplossing kunnen krijgen in de problemen waarmee de leerkrachten te kampen hebben. Het is niet alleen een salarisprobleem hoor. Andere scholen hebben geen schoonmaaksters. En leerkrachten worden eigenlijk onder druk gezet om te vegen voordat ze les gaan verzorgen. Nou. Ik mag jullie van hieruit zeggen dat ik het niet zou doen hoor, echt niet. Ja. Zeker niet. Hoe zit het met de afspraken die jullie eerder hebben gemaakt met de overheid, met de president? Jullie komen nu weer oproepen. Is er al iets daaruit gekomen? Nee, de president heeft eigenlijk niet. Die is teruggekoppeld met het syndicaat hoor. Er was wel een vergaderd met andere bonden, maar niet met het syndicaat. Ja, en waarom niet? Wat hebben jullie gevraagd? Want jullie waren bij de president, toch? Ik heb het gevoel dat men onderhandelt met de mensen die misschien het minst eisen voor hun leden. Wij hadden 50% loonsverhoging gevraagd. En ik denk dat dat een beetje storend heeft gewerkt bij de regering. Ja. Jullie hebben geen standpunt genomen vandaag? We hebben geen standpunt ingenomen. We gaan nog een keer een ALV doen. En we kijken van daaruit dan. Ik hoorde net ook dat iemand zei van we gaan elke week een ALV houden. Hoe is dat mogelijk? Of hoe gaan jullie dat in elkaar krijgen? Kijk, als het moet dat we elke week 1 ALV moeten houden, dan moet het ook. Ik weet ook dat we dagen na elkaar ALV's hebben gehouden. 2 weken, 3 weken, iedere dag. En het was iedere dag druk bezocht. Ja. Dus ik vind dat het gewoon moet kunnen. Mag ik ook wat vragen, Gerald? Dank u wel voor de gelegenheid. Gerald van natuurlijk DTV, dank u wel. Mevrouw Hoogdorp, maar waar ligt het aan
dat u heeft net aangegeven, broodvrees zou eventueel kunnen. En collega Gerald heeft u gevraagd van rancune. U zegt ja, dat zou... Maar hoe is de communicatie tussen u en uw leden? Hoe gaat dat? De communicatie is altijd heel goed tussen de leden en het syndicaat. We praten, we maken de mensen bewust. We zeggen ze ook gewoon, je moet niet doen wat eigenlijk buiten jouw werkgebied is. Ja, maar vegen is ook niet binnen uw werkgebied. Als Dat bedoel ik. Ze moeten gewoon niet vegen. Het wordt gedaan omdat ze worden eigenlijk, ik weet niet. Ze voelen zich verplicht het te doen. Anderen worden onder druk gezet om het te doen. Maar mensen, come on. Je moet een beetje bewust zijn. Je salaris klopt niet. De school wordt niet schoongemaakt. En jij vindt dat dat je verantwoordelijkheid is. En je doet het zonder bijbetaling. Het werkt niet. Het werkt niet. Ik heb wel een kritische vraag, mevrouw Meredith, sorry. Komt er geen actie vanuit de regering omdat jullie actie en wat jullie doen geen effect? Die dingen hebben geen effect op de regering? Kijk, ik zeg het weer. Het onderwijs bestaat niet uit 50 mensen. We hadden hier net 60, 70 mensen, denk ik. Het onderwijs bestaat uit duizenden mensen. En als de regering dit ziet, of als we lopen met 200, 300 man, dan moet u weten dat de regering zich eigenlijk, want het lijkt alsof een regering in Suriname bedreigd moet worden. En de regering voelt zich niet bedreigd. En niet eens verplicht. Ja. Weet je, want we hoeven eigenlijk geen ALV te houden. Dat de president, dat minister van Onderwijs, minister van Financiën, dat ze weten dat het niet kan, dat iemand van 7000 SRD moet leven. Van 11.000 en je hebt ook nog mensen die ziek zijn. Die mensen worden gewoon gedupeerd, hun salarissen worden stopgezet. Je vraagt je af van mijn God, wat gebeurt er eigenlijk? En er is niemand die eigenlijk actie onderneemt vanuit de regering. Ja. De president zou moeten weten, president Jennifer Simons, u zou moeten weten dat het niet kan. Dat we van 13.000 moeten leven, we moeten naar het werk, we moeten ons kleden. We moeten voor onze kinderen zorgen. Dus we moeten weten dat het niet kan dat we met 13... maar ligt het niet aan die bundeling, hè? Want er zijn ook andere bonden. Kijk, als jullie samenkomen, zijn jullie toch wat sterker? Weet u wat ik zeg, Gerald? Het is goed om te bundelen. Maar ik zeg het, ik wacht niet op een bundeling. Als ik vind dat mijn salaris niet genoeg is, wacht ik niet eens op een bond. Ik sta op en ik doe wat ik moet doen. Ik doe wat ik moet doen. Als ik zie dat er niet naar mijn bond wordt geluisterd, dan sta ik zelf op. Ik ga zelf naar de president, want ik heb ook mijn eigen mond. Ik heb mijn eigen stem. Ik ga naar de president en ik ga dit vragen. Nou, hoe luid is die stem? Ik bedoel, als jullie samenkomen is het toch wat sterker. Waarom proberen jullie niet met de andere bonden iets te doen? Zij willen niet. We hebben het vaker geprobeerd, maar het lukt niet. Ze willen het niet. U bent? U weet niet waarom? U weet niet waarom? Ego, dat is dat hele ding. Het lijkt erop alsof men eigenlijk opkomt voor de leerkracht. Wie scoort het meest? Terwijl dat het niet is. Je moet gewoon opkomen voor de mensen. De mensen betalen contributie. Kom op voor de mensen. En ja, als er wordt gevraagd om te bundelen, moet er gebundeld worden. Want de minister heeft het ook al aangegeven. Om met zoveel onderwijsbonden te praten, lukt niet. We moeten bundelen en één worden. En dan pas zullen we zien dat eigenlijk zaken van de grond komen. Maar als jullie initiatieven nemen, vragen jullie die andere bonden om mee te doen? Bijvoorbeeld dit. Vragen jullie, komen jullie samen? Dit is een ALV voor onze leden. Bij de stille loop hebben we het gevraagd. Ik weet niet of u die acties kende van gezamenlijke van de politie en zo, waar we bij CLO waren.
Dat was het eerste moment waar we hadden gevraagd. Bepaalde waren bereid, daarna waren ze niet meer bereid. Maar de stille loop was één fase waar we naar al die bonden een brief hebben gestuurd en aangegeven waarvoor we dit doen. Enkele hebben we antwoord gegeven, van anderen hebben we ook helemaal niets gehoord. Weet u, mevrouw Hellings en mevrouw Hoogdorp, laat mij u ook in navolging van collega Gerald Hadewijk een prangende vraag stellen, een kritische vraag. Is het probleem een payroll-probleem? Hebt u de indruk dat sommige van uw collega's van andere bonden op de payroll zitten van ergens? Dus, Dat gevoel krijg ik soms Ja. ook. Misschien zitten ze in commissies, ik weet het niet. En ze worden daarvoor betaald. Of misschien mogen ze ergens gratis tanken, ik weet het niet. Ik tank met mijn eigen geld, dat weet ik. En als ik opkom, kom ik voor mezelf op. Ik ga het niet voor anderen kunnen doen die gewoon thuis zitten. Of andere redenen aanhalen om niet te komen. Dat kan niet. Je moet Ja, voor maar jezelf ze zeggen komen. ook, hè, ze zeggen ook dat het syndicaat geen, Statuten heeft. ja, geen rechtspersoon Maar dat is. is niet waar. zo, het wordt Oké. het wordt zo. Kijk eens. Wij hebben onze statuten. Wacht even. Ja, Ik ga misschien ze in de kunt u dat auto halen. Gerald Misschien heeft, kun je dat uit de wereld helpen, voorzitter. Waarom zou je geen statuten Gerald heeft aan een wespennest Ja, ja. geschud volgens mij. Ja, ja. Ik wil een beetje praten, dus ik ben komen staan. Ja, ja. Het gedoe van statuten en geen statuten is nonsens hoor. Ja. Want ik denk dat elke organisatie is begonnen zonder statuten, toch? Als ik het goed begrijp, wanneer heeft Vol statuten gehad? Heb je dat geïnformeerd? Want ik heb ook een interview gevolgd waar u zat met een van de voorzitters. En de voorzitter zei, het syndicaat heeft geen statuten. Is nonsens toch? Is nonsens. Want al hadden we geen statuten. Was met een in Ja, gesprek? toch, in Mevrouw gesprek. Baron? Ik weet het niet. Ik noem geen namen. Maar, Ik probeer bij te komen, toch? Met wie ik oké, gesproken heb. ja, maar ik wil geen namen noemen. Oké. Het is nonsens, want organisaties, we beginnen en we beginnen zonder statuten. Voordat de statuten worden goedgekeurd. We hebben steeds gehamerd om goedkeuring te krijgen van onze statuten. De minister Amoxie had al getekend. De president had Van niet toen. getekend van toen. Meneer Santoki. Meneer Ja. Santoki, ja. Want je weet, we waren steeds over straat. Ube fetti, want ube one money. We kunnen niet leven met het salaris dat we hebben. Oké, op den duur hebben ze gezegd, de statuten kunnen niet worden goedgekeurd door de president. We moesten bla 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 doen. We hebben alle stappen gevolgd. En natuurlijk, al is dat touw zo lang, het heeft een eind. We moesten verkiezen toch? Misva. Maar hoe kies je het? Hoe kiezen? Oh, ja, oké. Het staat hier. Ja, ja, ja. Dus Wie heeft het getekend? we moesten... Heeft de president het getekend? nee, de president tekent niet meer Oh, oké. vanwege die nieuwe wet toch. Oké, oké. En wie heeft getekend? We moesten een notaris inschakelen en via de notaris naar KKFK. Oké. En dat is gedaan. Ja, Dus jullie hebben die statuten we nu zijn geweldig, we goedgekeurd? zijn grote mensen. Ja. Ze moeten niet meer kletsen erover. Laten ze eerst nagaan hoe lang zij hebben gewacht. We zijn een jonge organisatie en we hebben het al. Hoe lang bestaan we? Dus het is nonsens. Mensen willen gewoon niet samenwerken. Ze willen niet samenwerken. Dat moet gezegd worden. Met het ding van de stille loop hebben we de bonden benaderd. En ik wil je zelf die brief laten zien die we hebben ontvangen van een voorzitter, wat ze schrijft. Het heeft dus niet eens sterke argumenten. Niet eens sterke argumenten. Wat staat in die brief? Nonsens. Ze heeft bijvoorbeeld aangegeven En- dat we alles al hebben georganiseerd. Hallo. Dus zij Wat bedoelt u met nonsens? Wat bedoelt u met ik wil vragen? Wat? Rommel. Want toen ik die brief heb gehad, heb ik teruggeschreven. En toen ik terug heb geschreven, heeft die voorzitter me gebeld. Om me te vragen of ik boos ben. Waarom moet ik boos zijn? Je wilt niet meedoen. Waarom zou mevrouw Kerdijk boos moeten zijn? Beschrijf baka. Dus if me inhoud prikkel you know, bel me, dat is je Welke probleem. voorzitter? Ik noem geen naam. Waarom doet u dat niet? Ik bedoel, Nee, we zijn ik- transparant bezig, Nee, toch? ik noem geen namen. Wanneer je ze interviewt, wanneer ze bepaalde dingen zeggen, moet je doorvragen.
Je moet doorvragen. Ik Want praat ik wil... alleen met mevrouw Baron tot nu toe. Ik heb maar gevoel dat mevrouw Als je Baron met weet dat. mevrouw Baron praat, Oh ja. moet je doorvragen. Dus het is mevrouw Baron. Nee, dat heb ik niet gezegd, dat zeg jij. Als jij zegt je praat met mevrouw Baron, dan moet je doorvragen. Want als je doorvraagt, ga je dingen uit te trekken. Ze hebben me geschreven, ik heb teruggeschreven, ze hebben me gebeld. Ik vraag, waarom bel je me nu? Want je kon me daarvoor toch bellen, voordat je had gezegd je wil niet meedoen, had je me kunnen bellen. Ja toch? Ja. Om te praten erover. En aan het einde, wanneer de stille loop moet komen, een heleboel argumenten. Nonsens, je wil niet samenwerken. Laten we eerlijk zijn. En mensen hoeven niet samen te werken. Want toen wij de stille loop hebben gehouden, heeft de president toen gezegd, we moeten wat doen voor de leerkrachten. Welke organisaties hebben gezegd nee? Welke organisaties? Je bent journalist toch? Heb je het gelezen? Oké. Mag ik u wat vragen? Nee, Laten we uitpraten. Sorry, neemt u me niet kwalijk. Oké. Ja. We hebben de stille loop gehad. De president zegt, nee, we moeten wat doen voor de leerkrachten. En als ik opsta 's morgens, dan zie ik dat bericht. President, wees voorzichtig, geef de leerkrachten niet, want die koers gaat omhoog schieten. Dat idee iedereen onderhandelingtafel. Hé, laten die mensen me een brik geven. Met de hè? Serieus ook. En als leerkrachten bang zijn om uit die scholen te gaan, vanwege deze vakbondsleiders, gaan we zo blijven. Ja. Dan gaan we zo En blijven. hoe zullen jullie En de ik- leerkrachten overtuigen om toch te komen? De leerkrachten moeten het zelf gaan inzien. Want als de president zegt ik moet de leerkrachten geven en een bondsvoorzitter komt zeggen nee, dan zei hij ik naar Bakka bondvoorzitter eten. Waarom ben je nog achter zo'n voorzitter? Dan gaan jullie mij vragen waarom we niet samenwerken. Zijn deze zaken. Ik ga je niet nog een keer benaderen om samen te werken. Als je de president van tevoren zegt, geef ze niet. En nu klaag je wel, er moet gegeven worden. Dat Ja, is toch nou- belachelijk? Waarmee ben je bezig? Dus als ik het zo zie, kijk, wij zijn niet uitgenodigd geworden door de regering om te praten over looncorrecties. Waarom weet ik niet, want toen we de stille loop hadden, toen heeft de president beloofd ons op te roepen voor gesprek. Ze heeft dat nooit gedaan, nooit. Hoewel we zoveel belief hadden in haar, heeft ze het nooit gedaan. En we vinden het niet erg. Maar als bonden gaan voor een minimumverhoging. Oh bos, standaard. Mag ik? Wat bedoel je met Obos? We gaan in actie, standaard. Goed de eerlijk. Wat minimaal. Wat gaan we met 1700 SRD kunnen doen? Ah, Eerlijk. Hebt u zijn de die indruk dat junkies. hebt u de indruk dat de bond haar leden in de steek laat? Welke bond? Uw bond, niet het syndicaat, maar uw collega-bonden bijvoorbeeld, onderwijsbonden die niet bundelen. Gerald eerlijk te Harderwijk zijn- heeft het al gevraagd. Ligt het aan die communicatie dat er niet gebundeld wordt en dat er niet samen iets gedaan wordt? Jullie moeten toch eerst in je huiswerk beginnen te maken voordat je naar buiten treedt. Want het steekt, u bent al 7 maanden bezig, voorzitter. Kijk, ik weet niet of ik moet zeggen dat bonden dit, bonden dat. Ik wil niet praten over bonden. Ja. We hebben één doel. Oké. En het syndicaat, we zijn een jonge organisatie, we zijn door ontevredenheid ontstaan. Precies wat Emilia O. drie zo zijn we ontstaan. maandag heeft gedaan. Op die manier is het syndicaat opgericht. En we hebben de leden ook niet hier gezien, hè? 2022 hadden we datzelfde probleem. 6 maanden, geen overuren geld, geen OD-gelden, niks. Part-timers, geld. Toen zijn we over straat gekomen. Toen wilden we dat van BVL als, we wilden een vergadering, maar het ging niet. En toen is het syndicaat ontstaan. Ja toch? En dan moeten we ook kijken. Die leden, de leerkrachten van Emilia O3, die waren maandag over straat. Vandaag hebben we een ALV om erover te praten, zij zijn er ook niet. Zijn ze uitgenodigd? Leerkrachten zijn uitgenodigd. Over Zij de zijn- hele linie? Leerkrachten, alle collega's zijn uitgenodigd. Ja. Dus moeten we ze apart uitnodigen? Misschien, ik weet het niet. Maar als je me vraagt om samenwerken met de bonden, dan kijk ik naar de acties van BLTO. De BLTO is van Vals. En wij hebben duidelijk kenbaar gemaakt, we staan achter BLTO. Ik denk, nooit heeft iemand ons gebeld. Maar we hebben het wel gepubliceerd dat we de acties ondersteunen.
Waar was de rest van de volks? Dus dat. Want if brada ayelo watra, sandu du fiu, Dus dat. dan zul je uitrangen. Dan zul je uitrangen. Laten we eerlijk zijn, no? Dan verwacht je van het syndicaat dat dem kruip committee, dat je man kruip committee brada. Man break. Een kritische vraag. Vraag. Oh. Sakai Sefi Gomita trouwens. Misaka misrefi ba? Misaka misrefi. Va. Tuurlijk, ik heb ze toch benaderd Oké. met een brief. Oké. En dan vinden ze, ja, maar je hebt alles al georganiseerd. Ik heb niks van alles georganiseerd, want de datum hadden we opengelaten omdat COB, de datum die we eigenlijk hadden gekozen, toen had COB een activiteit. Zelf daarmee hebben we rekening gehouden. We hebben de datum opengelaten. Naar de bekong, de bel, dat we in een meeting gaan om erover te praten. Mensen, bonden willen niet samenwerken. En wat ik zie, Ja. mensen willen naam dragen. Want als je de president oktober hebt gezegd, je moet niet geven. En je zegt in januari, we komen aan de onderhandelingstafel. Dan wil je naam dragen dat jij het hebt bewerkstelligd. En als ze aan een naam dragen hoor, want we pinaren. Ja. Ik wil geen naam dragen. Want als ik als enkeling gewoon leerkracht voor mezelf moet opkomen, ga ik voor mezelf opkomen. Sowieso. Dus het syndicaat laat ik achter me en ik ga voor mezelf opkomen. Ja, maar als het zo door blijft gaan, dat effect niet deed. Dat de meisjes staan die wat piki play gewoon. En dus daarom vraag ik waarom die bundeling niet. Oké, dat begrijp ik. Maar je begrijpt ook, ik BLTO ai belo watra. Sandu den trabrada ving. Hebben ze geen problemen? Ja. Hebben ze geen problemen? Waarom hebben ze BLTO niet bijgestaan tijdens die actie? Waarom zijn ze ook niet in actie gegaan? Want als zij in actie waren gegaan, hoe betap alle discorden dat doen shit dat de regering niet doen aan Julu. Ik heb een slotvraag, Gerald, als het even van je mag, dankjewel. Voorzitter, een eerlijke vraag, een eerlijk antwoord. Vindt u deze minister capabel genoeg om het is een serieuze vraag om de belangen van de lesgevenden, zeggen ze, Gerald, de lesgevenden in het land te behartigen? Nogmaals, vindt u deze minister capabel genoeg om de belangen van de lesgevenden in dit land te behartigen? Deze minister heeft altijd gezegd, de leerkrachten zijn niet zijn prioriteit. Hij is van onderwijs. De minister heeft gezegd, de leerkrachten zijn niet zijn prioriteit. Zeker. Dus wat verwacht hij van de leerkrachten? Dat hij onze geweldige minister is? Ik vraag het, ik weet het niet. Oké. Ik heb jullie horen zeggen dat jullie via social media gaan mobiliseren. Wat voor strategie is dat? Waarom kiezen jullie daarvoor? Omdat de leerkrachten zitten vaak op social media. Ze klagen de hele tijd op social media. Dus we gaan het op social media doen. Gaat het werken? Wij hopen. Ik weet het niet. Maar meer niet dat als het zo is of het zo blijft, dan kan het pas eerst zijn. Ja, maar kijk, social media hebben we gezien dat ze de ALV wilden. Ze hebben ons ook geappt. Van wat doet de bond, wat doet de bond. En kijk bond, deze mensen zijn wel gaan onderhandelen. Syndicaat niet en zo. Waarom syndicaat niet is uitgenodigd? Misschien omdat we geen statuten hebben. Misschien daarom. We vinden het niet erg. Maar nog een Jim 659. Want we gaan het niet accepteren. Precies wat we hebben gedaan. 2023, 2024. En dat we doen. We lam scoren. Ja toch? Je gaat... hou op. Wat doen we met chicken feed? Wat doe je? Maar dan moet je wat harder mobiliseren met deze leerkrachten alleen in Malam alla scoren toch? Maar je weet toch? Het is niet direct groot geworden toch? Ja, chip chip. Chimching akon zweren toch? En we zweren. We zweren dat na 100 met Taigi. Wat is je boodschap per slot? Nou, leerkrachten moeten gaan inzien wie daadwerkelijk voor ze wil opkomen. En dat ze ook gaan inzien dat ze zelf moeten opstaan. Ja toch, je kan niet in je luier zo blijven zitten en een klein deel moet het voor je doen. Als je het goed hebt, prima. Prima. Ik ook klagen toen zie. Maar ik vind dat ik moet voor mezelf kunnen zorgen. En ik heb gestudeerd met de bedoeling dat ik voor mezelf kan zorgen. En als dat niet lukt, dan weet ik dat ik voor mezelf moet opkomen.
Ja toch? Want ABS zegt armoedegrens 17.000. Maar leerkracht voor HBO, ik heb net een salarisstrook gezien. HBO afgestudeerd, bruto loon 11.000. Ja. Hoe de 11? HBO. Is dat waar? Ja? Wilt u het zien? Nou, ik geloof u. 11.000. Laten we eerlijk zijn. Dus we zijn allemaal beneden, onder de armoedegrens. Ja. Maar die mevrouw geeft les op het IMEAO, hè? Dus het is geen basisschool. IMEAO 11.000. Laten we eerlijk zijn. Dan zitten leerkrachten nog in de scholen. De scholen draaien, ik rijd naar hier. Scholen zijn actief en zo. Niet erg, als je het goed hebt. Mijn zegen heb je. Hora boon zei Abi. Maar stuur geen app voor me. Die mensen die steeds app voor me hebben... Sorry hoor. De mensen die steeds een app voor me hebben gestuurd. Ik heb ze niet hier gezien hoor. Ik heb ze niet hier gezien. Dus één moet nog een app voor me sturen. Daar heb ik het antwoord welke. Veel succes. Dankjewel. Wat is die dan alweer? Kerdijk. Mevrouw Kerdijk, dat is de voorzitter van het syndicaat voor onderwijsgevenden. Ik heb samen met mijn collega hier die mensen dus dan de vraag gesteld. En we hopen dat er een oplossing komt. We blijven het volgen. Dankjewel voor het willen kijken. Mede namens, wat is uw naam alweer? Raap Pengel, Cultuur TV. Ja, mede namens meneer Pengel van Cultuur Televisie, Roberto Orpskerk. Ik ben Gerald Haderwijk. Tot dan. Dek you grabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Bega doti ano sheng Na tampum fui ala. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xylicare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xylicare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xylicare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xylic.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. www.culturo.com for the generation then.